Applaus. Dit is meer dan een aardig iets. Dit is uniek. En een bedrijf wat al 150 hier in Dokkum is, sa belutsen is met de stad en deze hoeken van Friesland. En een ondernemer in de 5e generatie die ook een soort orendingen dacht van deze meenschap. Ja, dat is echt heel mooi, bijzonder. Het predicaat hofleverancier wat waast je Utrecht onder de familie Van der Gang en mijwerkers in haar winkel in Dokkum. Op deze dag besteedt het bedrijf op een kop al 150 jaar. Uiteindelijk is het mooi om even, wat Niels al zei, om te markeren dat het hele mooie dingen met elkaar bereikt heeft. Maar het jou natuurlijk ook wel weer wat glons. We hingen hem natuurlijk vol trots, komt er in een etalage te hingen. En voor mensen die hier als toerist en als gast voor deze stad komen, is het heel mooi om te zien dat er... is het ook een bepaalde herkenning. In het midden van Loon als toerist komt je in het Dokkum, is Van der Gang minder bekend. Maar het predicaat hofleverancier is mooi en zei iets. En hoop ik ook op een bepaalde manier dat het uitstraalt op mijn collega-ondernemers in de stad. Er wienen een dikke 100 mensen taskoger op het moment dat de commissaris het predicaat uitreikte. Burgemeester Johannes Kramer van Wat is Friesland zorgt dat de swing in de regio er best in zit. We merken wel dat in Dokkum en ik in deze omketen een aantal familiebedrijven binnen en net alleen nog deze twee, maar meerdere die het al heel lang een hele waardevolle bijdrage leveren aan de economie in deze omjouwing en ik de mierskip. En ja, dat is ook de kracht van de regio Wat is Friesland, namelijk dat mensen trouw binnen aan iets wat ze goed vinden en net op het eerste zijn direct iets oorspakken. Maar gewoon ze, dat had goed wist, ik ken die meneer, ik ken die mevrouw, dus ik ga in de weg, want daar worden goed geholpen. Ondernemer Van der Gang zocht nog een heel soort mogelijkheden in de regio en vindt het grotere plaatsje tegenwichtig. Wij zijn niks zonder Dokkum. We leven daar en nu zonder uw streek, hè, zonder Wat is Friesland, maar we hebben elkaar nodig. En met elkaar ben we tot hele mooie dingen in staat. Dat hebben we al zien laten, met elkaar. En dat is, dat blijven we doen. En daarvoor is dit alleen nog maar weer een paar van toch jongens, we kunnen mooie dingen bereiken met z'n allen.